knuffel. Ja. We weten dat we in de komende jaren heel veel mensen nodig hebben. En als we niet nu al activiteiten ontwikkelen om daaraan te werken, dan betekent dat dat we straks echt enorme tekorten hebben. En dat bedrijven eigenlijk niet meer kunnen doordraaien zoals ze zouden willen en zoals ze zouden kunnen. Het zou betekenen dat ze misschien weggaan uit de regio? Ik sluit het niet uit, nee. Ja, ik maak een robotje. Wil dat een beetje? Ja, het lukt een beetje. Alleen eerst snapte ik het niet, maar nu wel. We zijn dit eerst aan het knippen en dan kunnen we later over een ander autootje deze heen doen. En dan kunnen we op die racebaan racen. Wat zou je willen worden later? Monteur. Hier is een van mijn leerlingen, is hier bezig met machtlassen. Wij willen de kinderen hier tegenwoordig in Den Helder, willen wij dus laten interesseren in de technische vakken die wij op het marinebedrijf hebben. Komen jullie mensen tekort? Wij hebben mensen tekort. Bij het marinebedrijf, zeg maar 300. 300 mensen tekort? Ja, ongeveer. Ik ben Larissa Tiemann, ik ben werkend bij het marinebedrijf. Lassen? Ja, lassen. Ja. Mooi vak? Zeker, ja, echt wel. Ja, ik ben er heel blij mee. Zo? Ik vind het geweldig om jongens en vooral ook meiden te zien metselen. Om ze te zien lassen. En gewoon lekker aan de slag gaan. Heel mooi dus. Kun je het andere meiden ook aanraden van joh, begin hier aan? Ja, zeker. Ja. Het is echt heel gezellig, heel leuk. De mannen vinden het ook heel gezellig. Het lassen zelf is gewoon top.